Erg blij. Pierre van Dam ook in Westendorf. Ja, gezellig jongens dat die weer bij zijn. Het is feest. Alle collega's zijn er weer. En, ja, perfect hè. Was wel even schrikken. We zijn ook blij dat je voor de eerste keer weer opgetreden hebt dit weekend. Want daar was toch wel wat aan de hand. Ja, het zat even goed tegen. Ik liet een hartfilmpje maken van mijn aderen waren wat dichtgeslipt, dachten ze. Die gingen ze me katheteriseren en dat ging verkeerd. Toen kreeg ik een bloedprop in mijn hoofd. En vandaar dat nu mijn hele rechterkant verlamd is. Ja, dat viel even tegen, maar dat moet allemaal weer beter worden. Dus we gaan volle zonneschijn de toekomst in. Ja, ik zal je zeggen, ik dacht echt dat het echt gebeurd was. Ik greep op een gegeven moment, de katheterisatie was achter de rug. En na een paar uur greep ik ineens heel erg naar mijn hoofd. Dat weet ik echt niet meer. En ik hoorde mevrouw roepen en ik zakte weg. En toen dacht ik dat het voorbij was. Ik dacht, het is gebeurd. Maar je kan niks, ik lag zo stijf als een plank. Achteraf kom ik dan bij en dan ga ik gelijk door zo'n hele film heen. Maar uiteindelijk het geluk dat ik in het ziekenhuis ben, want anders krijg je 2 paracetamol van je vrouw en die zegt ze ga lekker slapen. Nou, dan kom je er heel slecht uit. En nu ben ik er nog relatief goed uitgekomen en dan denk ik, we zijn spekkoper. Ik ben nu heel druk bezig met revalideren. Optreden doe ik eigenlijk heel weinig. Ik wil eerst even alles op de rit hebben, omdat je toch misschien bewegingen maakt waar je eigenlijk niet zo gemakkelijk bij voelt. Maar ik wil wel de studio ingaan, want het zingen gaat wel goed. En desnoods kan ik het, want ik doe het bij Emilie Hartkamp, kan ik op een stoel gaan zitten om te zingen. Dus we gaan wel dingen opnemen en ik wil zeker doorgaan. Want ja, dit zijn natuurlijk de geweldige dingen dat je dat mag meemaken. Ja, TV Oranje, vooral de laatste jaren, is voor mij heel goed geweest. Ze zetten mij goed in beeld altijd en de jongens achter de camera's en jullie. Het is altijd lachen en dollen, dus ik vind het altijd leuk als ik jullie weer tegenkom. En ik hoop ook dat TV Oranje gewoon door blijft gaan, want het is toch een van de bepalende zenders voor de artiesten.